Er was wat men dan noemt een democratisch deficit. Er was nog iets niet geregeld in ons democratisch stelsel zoals we dat in het Koninkrijk kennen. En dat was namelijk dat de eilanden die sinds 2010 onder Nederland zijn komen te vallen, de openbare lichamen, Saba, Sint-Eustatius en Bonaire, dat was nog niet geregeld dat zij ook stemrecht konden uitoefenen voor de samenstelling van de Eerste Kamer. Voor de Tweede Kamer was het al geregeld, voor de Eerste Kamer nog niet. Om dat te kunnen regelen moest de grondwet veranderd worden. Daar heeft het afgelopen kabinet daar een voorstel voor gedaan. En omdat het een grondwetswijziging betreft, moet dat 2 keer door de Kamers heen. En daarom doen ze dat eigenlijk altijd aan het eind van een zittingsperiode van het ene kabinet. Dan gaat het de zogenaamde eerste lezing in. Moet de Tweede Kamer erover stemmen, moet de Eerste Kamer er wat van vinden. En dan hebben we verkiezingen in Nederland, wordt er een nieuwe Tweede Kamer gekozen. En dan komt de zogenaamde tweede lezing. Dat is nu aan de orde. Dat is volgens mij, als ik het goed zeg, gisteren heeft dat plaatsgevonden. En daarin wordt nog een keer gevraagd aan de nieuwe Tweede Kamer, dus in een nieuwe samenstelling, bent u het eens met het voorstel zoals het aan de eerste lezing heeft voorgelegen. Wat staat er nou in dat ingewikkelde wetsvoorstel? Dat is een voorstel dat er een kiescollege wordt samengesteld voor de eilanden, voor de BES-eilanden, Bonaire, Eustatius en Saba, zodat er een mogelijkheid wordt geboden dat als er verkiezingen zijn, dat de inwoners van de eilanden ook een stem kunnen uitbrengen voor leden van de Eerste Kamer. Dat is wat er nu gebeurt. Een tweede belangrijk punt is dat er is gezegd, en daar is ook wat discussie over, vraag over, dat is dat er een uitzonderingspositie kan worden gemaakt voor de eilanden, daar waar sprake is van een bijzondere situatie. Ik ben een positief ingesteld mens. Dus ik zeg, laten we vooral gebruik maken op deze eilanden van de positieve uitzonderingsmogelijkheid die geboden wordt om in een bijzondere situatie een afzonderlijke maatregel te nemen indien dat gewenst is. Je kunt hem ook negatief uitleggen, maar ik zei al, ik ben een positief mens. Dus ik kijk er vooral op de positieve manier naar. Er kan dus, omdat we hier hebben, sprake is van kleinschaligheid, kleine eilanden, ver weggeleden van zeg maar, het verre Europese deel van Nederland, kan er dus reden zijn, andere omstandigheden, sociale omstandigheden, bijzondere omstandigheden, kan er dus een reden zijn om dingen anders te doen. En als je hem positief uitlegt, dan zou ik zeggen, een aantal dingen die in Europees Nederland gelden in wetgeving, zou wellicht niet eens van toepassing hoeven te zijn voor bijvoorbeeld hier op Bonaire of Sint-Eustatius of op Saba. Nou, daar kun je dus heel gedifferentieerd naar gaan kijken. En ik denk dat dat ook de intentie is, gebruik maken van de bijzondere positie om te kijken op wat je vervolgens moet doen voor de eilanden. Het ligt nog niet vast, tweede lezing. Er moet nog een derde lezing worden. Nee, het is een tweede lezing. Dus ja, de Tweede Kamer heeft. Ja, de Tweede Kamer heeft. Naar de Eerste Kamer. De Tweede Kamer heeft gisteren gestemd en dan gaat het daarna naar de Eerste Kamer. Ja. Ja. Hoe lang zou dat gaan duren? Ja, volgens mij is het, want wat ik zei net al, ik ben eigenlijk alleen maar bezig met Irma en alle gevolgen daarvan dien. Dus ik heb nog even niet alle notulen kunnen lezen. Volgens mij is het bijna unaniem aangenomen het voorstel. Dan gaat het naar de Eerste Kamer toe. Ja, dat zal een paar weken zijn. En in feite is het definitief, er kan nu niks meer tegen gedaan worden. Er is inmiddels 3 keer over gestemd. Eén keer in de Tweede Kamer. Het is weer dat er weer verkiezingen komt en opnieuw, laten we zeggen, een wetswijziging weer wordt voorgesteld. Dat zou alleen maar kunnen, dat die weer veranderd wordt. Ja, maar dan heeft u het over een termijn van jaren, hè, want dan de grondwetwijziging, want daar hebben we het hier over. Is het gewoon vast? Ja, het is gewoon, na tweede lezing in de Eerste Kamer is het gewoon een wet en is definitief.